Jongens, als we nog even wachten met eten. Niet hier maken nog. Allemaal op de foto hier. Probeer er maar op te komen. Ja, ik zie een boot! Ja, ik zie een boot! Ja. Ja. Dan zit die bril op. Hier kan je maar geen tunnel maken. Wauw. Want je kunt het wel maken in Engeland, dat is wel bewezen. Dat is het. Hey! Ja, moet op z'n diep. Ja, dat is een smaak voorbij. Ja, maar...
Maar vloed alleen maar weg hier. Ik heb iets verkeerd uit, dat is nog dimmen. Ik heb nu een buik van de dimmen. Gewoon deze hebben we tijd. Ja, hou voor. Wat zou dat kosten? Niet van een jaar. Ja, dat is echt 2 tientjes een maand. Voor de ziekte die omhoog kwam. Ja, echt zo, wow. It's good. Almost a flat calm sea, so we anticipate a comfortable trip to the announcement which follows shortly, as this contains important safety information. Thank you very much. Bonjour, de la part de Commodore. Quick announcement made with his telephone 23, thank you. Balletje uit Duitsland komt. Duitsland zijn op Duitsland. Wat is het? Je zit hier zo om de hoek. Tweede bocht. Ja, achter die bocht. Oh! Conflict. De motor laat ik een stuk sneller. Spiegel te veel. Ja. Dat is team. Hey, de vlog. 7. On behalf of Captain Hall, his officers and the crew of the Pride of Dover,
We'd like to thank you for traveling with DJ Victoria's. Hey, hallo, we kunnen nog zinken hoor. Niet te optimistisch. Le Radio Commodore Halls is le siège de l'équipage Manitoba. Nous vous remercions d'avoir marché avec Peter Victor. On the vehicle decks is strictly forbidden, and that engines should not be started until you are called forward for disembarkation. Passengers who are not travelling in vehicles should assemble in the after lounge on C jusqu'à nouvel ordre. Ik geef nog één rugtasje. Groene. Ik denk dan net de eerste 2 man dan. We had 11%. That's the reason why the work was really cheap, basically. And we, of course, brought in to undermine the low level of employment. So you're looking at everybody else. Ja. Ja, dat denkt ze wel echt. Die worden naar dat station lopen. Lopen? Ja, dat is die vak. Die. Dan is in hoofd en dan naar de tower. Ja? Zie je me? Daar zie je me. Goed, beste. Hey, hallo. Hallo. De spolie voor 3. Kwart voor 4, allemaal hier terug. Ja. Betaling ging nog een keer. Het is beter dat je dan Ja. Uitslapen. Door de bunkers. Oh ja. Ja. Maar daar staan supporters of zo.
Laat maar hebben, boos. Test, 1, 2, test. Check trekvaart. De laatste? Ja. Hey. Nelson op de toren op Trafalgar Square. Howdy folks! Ja, daarheen kan. Now we are at the Piccadilly Circus. And Moscow is passing the street. Bye bye. Bijna.